Well, fabulous. Als een geestrut, aan het als een ra, die gewoon massa ha fustrug gegaan als een drie kan gas carrières en de sculpture en is van mij smoenige gedash, dus van mij is scal, bijna van fatte dash, waar computer gemaakt boch, van mij smoenige groot, die er een computer en een alpe, wat je van open show, gas van hele scal en een alpe schrijven gestjach vormigen, als een jezus open, dan hou ik gier in het deuntje en zo'n drie gegaan heen. Agus a whole duine sa chláach in je, hoe is de vormige na dash, agus wat de gra behaargoed te winnen het undertaker. Agus wat whole duine sa chlas a kete de vormige na in je, agus wat je een goperke gemaakt, gra whole duine gra, yes, I am of a sympathetic disposition, and yes, I am doing good work. Agus de skasjen wat whole duine sa chlas, hoe is je een vissergoed kan behaargen je naar undertakers. So, ha system de share kan je nush am nachas, agus de holish ha ui laatje rang van ju, als je befine macht mee careers agus na kormen na haun, als je holle dunje agus in ju gesarigtje, als je dunje lisje galig. Ba mis ik skal aan de Selkirk, kan hele in halpe, agus gaat ook galig akkems, ha me gaan jongens ook haast, agus gaat doen met korm ietsje, ik skal we jongens in de galig. Kun je hem lidden van mij in de darn of Leon scal va de vormlichen chine machar schon na kuspere nachin ja schon 3 bliene agus van mische taring stjach form kolvele de form agus skrif me stjach en vachkel galig a gedoet me en karm galig geunuf so tashik me gra as je fors nog kunt doen schuf en karm galig geunuf wat hoort doen je hom agus hat hoort doen je haast hat gier galige himse na galige giunuf agus gedoe dat in karm. Kun je je ha galige kilgens nopen akkem wel Femer als je op het karren nio de hakemse gaan je feemsen bij ons een qualifications en op het hakemse ach am is moeilijk om met dagens kun je willen graag route kunnen mee en charge aatje a hekke galige nus aan het tor op te gaan en realtes agus schirvischen poploch aan de Alpen. Het mahanse amische krachtig nagalig hulula get nach het buntenes akemse verhuis en heel show is get nach rogalig akemse en chinchulloch na de van me ook agus it's an office akemse merishamper en aan ons jarnabug agus anno donation kutjoch we me krachtig nagalig gematrich gets an office en het galig gehullet doen je galig kutj voor je staff ha go op de mahanse agus kutjoch get de warch get de schön bij mij klachtig in de galig gematrich in de radio no in television John of Akkeloven agus kopulation meenen ach kutjoch in de warch get de schön ha galig ma femel ganse an lopedele agus je schön skaas gere minister na galig holm sunnish garo a galig holle minister na galig aan de Alpen ach ha John of Jiffer voor aan de schön. So je ha schon a keelchel chance gewitches moeilijk wel gaan je more een vacancies aan als een minister na galig. Well, het mahanse ha keelchel show en zijn open dat maar minister na galig ha me een kane lark teunje lische galig als een oplichen als de schirvischen poploch ha me een kane ker sanesen en de paper en geri kan beteunje lische galig kur na hanemen achtes chacher schon opud agus gesorgtje als zo'n wie een teacheren ha eertes oavas laatje raun als zo'n teacheren wie alles jach cheges termijn galig agus gaan je de applicants aan agus ha schon 4 kutjoch als zo'n tar oplichinele so really je toch kan me show ik wil aan wat doen je gra wat parenten gra wel ha galig maar eentje nog gaat de goede galig bier de voorste die gaan je schon 4 is agus ha féma was an tar duine lische galig on the television en de sculpture en de realtus agus tarratchen en hele agus het ma hanse gevien se gian van op het show lische galig gevien se in smoonjig me an op het show a gian of lische galig agus am tangel kun do het met karm galig unit me jeder hou